Zondag is nog aan de dag als zaterdag, vind ik. Op zaterdag daar je meer. Dit moet ervoor gebeuren, wat in de week nog van komt. Of dat nou auto wassen, strootje hem aanvegen of aans wat is. Zondagmorgen begint al aans. Als je uitslopen, maak je er minder van. Maar als je een keer vrouw bent, dan is het net alsof dorp en stad de sloopmuts nog op hebben. Ik rie wel eens naar stad zo, en dan is het zo stil bij de weg, dat je met een beetje fantasie denkt dat de bom vallen is. En dat ik de enige ben die de oproep van de minister-president om binnen te blijven naar de deur. Vlak bij stad wordt, dit is trouwens al een uur of negen, dan wordt even drokker, maar het blijft een rode idee. Ik stond bij een verkeerslicht op rood te wachten. Op niks van links en niks van rechts. En als ik ten hoogst heb, moet ik me bedappen om naar de deur te rijden. Ben ik ten vlak bij de studio, dan begint de stad ook moed te vrieden. En daar bij het pad is, denk van de ander. Goh, dat is ook vrouw. Een man met nontje. Een verpleegster op mopofiets. Of een debi Radio Noordwezen moet en de wekker aan de keer vrouw gezet moet. Het is een tijdstip waarop nog wel eens wil gebeuren dat je me koor goeiedag zeggen. Vrouwen op een dorp deed niks aan als goeiedag zeggen als je bij het pad waren. Ook degene die je amper kon, of al daar soms niet, die zei nog goeiedag. Moei. Moi. Goeiedag. Goeiedag. Moei. Zo ging dat en zo gaat dat soms nog. Alhoewel, lang nooit meer zo vroeg als vrouwen. De enigen die je nog goeiedag zeggen zonder dat ze je kennen, ben volk de wat oudere mensen. Ik maakte dat ik al een halve tijd nooit meer op een dorp woond heb. Want ik ben altijd een beetje verboosd als zo'n vreemde mij goeiedag zegt. Zal hij mij kennen, denk ik ten. Maar nee hoor, het is gewoon neem groeten. Meer nooit. En bij mij die kerels die dat doen. Ik heb er geen studie van mocht, maar het is al zo, denk ik niet. Zondag is een hollande dag en vooral zwinters. Dan is soms net of het overdag nooit licht worden wil. En neem zondagmiddag. Als je eruit gaat, word je gauw wakker. Maar als je binnenblieft en alle dag in hoes zitten, zak je al meer in staal onderuit. Kranten van zaterdag om je touw en de middag glit je er aan neer. Ik heb vroeger in stad woond, in een flatgebouw. Vaar hoog. Tijnigste mooie was toetsig. Zondagsmiddags zag ik de oomd over de stad kroemen. Dan deed ik altijd wat we vrouwen toes ook deden. Zomaar zitten en naar boeten kijken. En wachten tot donker wordt. Lamp mocht immers nooit eerder aan. Dat scheelde weer stroom. Dat zorg morgens. Op zondagmiddag. Zomaar wachten, op de oomd. In een komer wordt theelichtje of de radio op den duur een soort vuurtorentje wordt. Zondagmiddag, zomaar zitten, zomaar wachten, namens op. En de wereld draait gewoon deur. Het weer is net wat opgehelderd, het is zondagmiddag buitenvelderd, de flats zijn hoog en goed gebouwd. Daartussen is het kaal en open, de jongen en het meisje lopen, er eenzaam en verliefd en koud. De groenstrook langs de supermarkt ligt nog te jong te aangeharkt, tussen de voorrangswegen. Hij zegt, ik wil met je naar bed. Zij hoort het niet, want er daalt net gierend een DC-9. Mannen met stomme filmgebaren staan doelloos uit het raam te staren tot het begin van monitor. En volgen langs de afrobode, daarbuiten om de tijd te doden, de twee in het troosteloos decor. Het meisje zegt, ik hou van jou. De jongen denkt, waar kan het nou? De hele boel zit tegen. Hij drukt zijn nagels in haar hand en laag scheert over het wijde land.
alweer een DC-9. Ze staan verloren in de vlakte. Hij denkt als ik er hier eens pakte, voor de oog van heel de nette buurt. Zij denkt wat ze in de verte bouwen, is misschien klaar als wij gaan trouwen. Maar God weet hoe lang dat nog duurt. Het is zondagmiddag, eindeloos, in blokkendoos na blokkendoos. Zeggen ze er komt regen. De twee gaan schuilen in een portiek, voor regen, leegte en publiek. Er gaat een licht aan hier en daar, zondag 4:30, het glas staat klaar. Er worden zakjes friet gehaald, laag over buitenveldert daalt. Huilend een DC-9. Frans Halsema. Of, als een Gunninger was, zo voor zeggen, Frans Halsema. Dijsong Verske. Aan de week ben ik te weer. I ook?